Slaapfeestje op school. Bubbelbaden. Skorrels en klimmeren. Ja, en dieren verzorgen. In een mooie kleur. Eén van een BH. Ze brainstormen er heel op los. Vrij filosoferen over die dreamskwallen. Dat is groep 4 en 4 van de Stapstien in Kolmensweg wel daar vertrouwd. Maar zo'n dreamskwallen, hoe werkt dat nou correct? Net te volle leuke dingen eraan. Net te volle? Nee. Waarom net? Nou, ik vind dat ik nog maar leren. Als ik zie naar bens is de rekkenboeken op tafel, dan mag het soms strijken zitten voordat er een boek op tafel ligt. Dat moet volle sprankelender kennen. Is uw onderwijssysteem dan zo vast rustig? Oh, er gebeuren goede dingen, maar het kan wel wat sprankelender. Wat uitdagender? Wat uitdagender, ja, echt wel. De band moet er echt weer zin op krijgen. De band vindt squalen prachtig en we doen hier ook hele mooie dingen. Maar een beetje meer ervaringsgericht onderwijs, hè, dat de band ook meer ervaren kan en net alleen dat boekje op tafel. Er wordt heel bot gefocust op resultaten. Maar is het onderwijssysteem wel klaar voor een squalle die werkt nevens de wensken van band en ouders? We gaan lang in het stramien, nou ik zeg het maar even zo, van een inspectie ran. En er binnen noodzakelijk ik orentendensen. Dat je je profileren maar op bepaalde vlakken. En ik denk dat dat heel goed is. Doch wordt een squalle nog heel tijd aanrekkenen op de resultaten van bijgelijks een CITO-toets. Ik denk dat het in het oor net uitsluit. Ik denk dat juist op het moment dat mensen hun passie en shellitten en de BM motiveert binnen van leren, dat die resultaten meekomen. Daar ben ik van overtuigd.